hoog in de lucht boven Zweden. Over de huizen, over de zee, vliegen de ganzen naar Lapland. Kruimel en Niels mogen mee. Niels op de zon, vliegt op een gans naar de zon. Niels op de zon, komt in het najaar weer om. Laag in de donkere bossen, hoog in de bergen, maar het koud is en guur. Niels en de ganzen beleven steeds weer een nieuw avontuur. Een goede dag vandaag. Ik mag helemaal niet mopperen. Twee lekkere dikke sneeuwhoenen. Ze hadden beter een andere slaapplaats kunnen zoeken. Nou ja, de ene zijn dood is, de ander zijn brood. Ik heb zoveel gegeten dat ik de eerste maanden helemaal niks hoef. Ah, jonge konijntjes. Lekker. Nou ja, het geeft ook niks. Ik heb toch al meer dan genoeg gehad. Ga er maar mooi vandoor. Ik heb vandaag een goede bui. Jij pakt dat alles af. Geef het aan mij. Een stukje zand. We zijn hier al eerder geweest, Kruimel. We hebben hier wel eens geslapen. Weet je nog, al die bessen die we toen gegeten hebben? Die waren lekker, heerlijk zoet en sappig. Oh, ik heb honger, Kruimel. Dat dacht ik al. Je hebt zo over die bessen zitten kletsen dat het water mij ook in mijn mond loopt. Ik wil naar beneden. Dan zou je toch eerst moeten wachten tot Maarten gaat landen, als je zulke gymnastiek tenminste landen wilt noemen. Hé, hey, heet dat landen wat jij altijd doet? Jazeker. Pas op. Zou je niet eens afstappen? Ik moet me nou toch eens met mijn gezin bemoeien. Nou, graag hoor. Maar dan moet je me wel eerst naar de kant brengen. Of moet ik soms zwemmen? Moeten? Wat krijgen we nou? Je moet. Dat is alles wat jij kan bedenken. Wees toch eens beleefd, Niels. Jij moet dus niet zo tegen me schreeuwen. Sinds jij die kinderen hebt, krijg ik geen fatsoenlijk woord van jou meer te horen. Niemand vindt mij meer aardig. Ja, maar Niels, ik vind je wel aardig. Wat moet dat nou weer voorstellen? Nou, Maarten, ik vind ook dat je de laatste tijd niet zo aardig voor hem bent. De hele zomer sleep ik ze met me mee op mijn eigen rug. Is dat niet aardig? Maarten! Het is goed, ik breng ze naar de kant. Ik ben dadelijk terug. Ik bedoel het niet kwaad, maar ik moet ook om mijn gezin denken. Niet zo hard! Je moet niet vergeten, Niels, dat zo'n stel kinderen een hele zorg is. Ik wou dat je voor ons ook maar een beetje beter zorgde. Wat doe je nou toch, Maarten? Ben je soms vergeten dat we op je rug zitten? Oh, pardon, ik wou alleen maar kijken. Lekker zeg. Jij bent niet de enige die graag zalm eet. Ik verwacht heus niet dat je me uitnodigt, maar er blijft toch wel een restje voor mij over, hè? Nou ja, iedereen denkt tenslotte altijd het eerst aan zichzelf. Hebben jullie die helemaal alleen gevangen? Knap hoor. Een lekker visje. Laat mijn kinderen met rust. Ik zag meteen al dat je iets in je schild voerde. Blijf van mijn vis af.
Geef terug die vis. Ik wil die vis hebben. Je denkt zeker dat je alles kan doen omdat je groter en sterker bent dan ik. Gemeen hoor. Als ik jullie weer moet opkomen halen, dan blaas je maar op je fluitje. Tot straks. Ja, bedankt hoor. Tot straks. Om eens kijken. Oh, dat is niet mis. Wat zit ik nou te zeuren over zo'n stomme vis? Daar ginds loopt mijn aartsvijand. Daar zitten nog veel grotere. Oh. Waar blijf je nou? Kom. Ik pak je. Nee. Dat gaat te ver. Ik kan me niet meer bedwingen. Smirre! Wat moet jij nou? Laat ons toch met rust. Met rust laten? Opeten? Met huid en haar. Jullie hebben me zo langzamerhand genoeg geplaagd. Het uur der wraken is gekomen, Niels Holgersson. Je krijgt nog de tijd om je excuus aan te bieden. Het spijt me. En nou pak ik je. Oh, oh. Laat me nou met rust, Smirre. Ik doe jou toch ook nooit wat? Laat me nou toch... Hoe vaak heb je me niet belachelijk gemaakt? Dit is je gerechte straf, weet je. Harder, Niels, harder! Waarom nou toch? Waarom moet een dag die zo goed begint nou toch weer zo slecht aflopen? Au! Hoorde ik Niels nu roepen of Kruimel? Ik geloof Kruimel. Ga van mijn staart af, lummel. Zo'n stommeling als jij heb ik nog nooit gezien. Wat is er met je? Heb je je tongetje soms verloren, hè? Hoe zo'n knappe vos als jij moet toch wel een beetje beter zijn woordje kunnen doen, of niet soms? Hoe komt het dat we elkaar niet eerder zijn tegengekomen? Ik weet niet. Oh, je wilt niet met me praten. Je bent zeker liever op jezelf, jammer. Zeg eens eerlijk, vind je me soms niet, vind je me niet aardig? Oh, ik vind je verschrikkelijk aardig. Dat is het hem juist. En zo mooi. Ik bedoel, je hebt zo'n prachtige vacht, als ik zo vrij mag zijn. En wat vind je van mijn ogen? Kijk me aan. Wat ruik je lekker. Je ruikt naar konijn, ja. Hè? Ik dacht dat je het over mij had, maar je ruikt alleen wat ik gegeten heb. Ja, scheld me maar uit. Alles wat ik doe gaat verkeerd. Ik ben toch zo'n ontzettende pechvogel. Maar ik geef het niet op. Niels Holgersson krijg ik te pakken. Je schijnt in de narigheid te zitten. Vertel me eens. Wil je het echt horen? Ja, natuurlijk. Goed. Het begon allemaal op zo'n dag die goed begint en die heel slecht eindigt. Het was echt wat je noemt een ongeluksdag. Ik zag de wilde ganzen voor het eerst toen ze die avond gingen slapen. Vlak bij de oever zwom een mooie dikke gans en ik dacht, die pak ik. Maar net toen ik hem wou grijpen, floot er iemand heel hard en weg was de gans. Dat was mijn eerste ontmoeting met Niels Holgersson. Ik heb gezworen dat ik mij zou wreken en sinds die tijd zit ik achter hem aan, dag en nacht. Of het nou regent, of het nou sneeuwt, stormt of mist, ik jaag op Niels Holgersson, waar hij ook zit.
ben ik. Wacht maar, Niels. Wat is er gebeurd? Waarom is het opeens zo donker? Smerra, hier ben ik. Je denkt zeker dat je slim bent, hè? Wacht maar. Ik weet precies wanneer jij me voor de gek houdt. Waar blijf je nou, Smerra? Waarom duurt het zo lang? Arme Smerra, ben je moe? Dat had je gedacht, vriend. Moe. Ik word nooit moe. Ik dacht, die komt er nooit uit. Hartelijk welkom, Smerra. Valse dwerg, weet je eigenlijk wel hoe vreselijk pijn dit doet? Nee hoor, maar ik ben blij dat je het me vertelt. Maak het niet te erg hoor, Niels, want hij wordt heel erg boos. Nee hoor. Ik zal me wreken, reken daarop en mijn wraak zal vreselijk zijn. Zal je toch eerst moeten zien vrij te komen, Smerra, als je wraak op me wilt nemen. En denk maar niet dat ik je daarbij zal helpen hoor. Voor mijn part blijf je daar zitten tot je een ons weegt. Stel je voor dat het gaat regenen en stormen. En wat zal je er mooi uitzien als je helemaal onder de sneeuw zit? Dat kan je me niet aandoen. Als je nou eens belooft mij niet meer achterna te zitten. Nooit of ten nimmer. Ik verhonger nog liever. Veel plezier dan maar. Vaarwel, Smerra. Kom terug. Kom direct terug, Niels Holgersson. Zal je het me dan beloven, Smerra? Ik zal je beloven dat ik je altijd achterna zal zitten. Oké, veel succes. Dag, waar ga je heen? Kom terug. Ja, wat zou je mij beloven? Laat me niet in de steek, Niels. Ah, Niels, je krijgt een beetje medelijden. Laat me eruit, dan krijg ik je wel te pakken. Tot ziens, Smerra. Tot ziens, Smerra. Niels, ga niet weg. En wat beloof je me nu? Ik haat je, Niels Holgersson. Ik haat je zoals ik nog nooit in mijn leven iemand heb gehaat. Eigenlijk kan je het hem niet kwalijk nemen, hoor. We zijn niet aardig tegen hem. Kijk eens. Adelaars zijn niet bang voor vossen. Denk jij hetzelfde wat ik denk, Niels? Wat vind je? Zullen we? Het spijt me, Smerra, maar je moet een beetje sneller beslissen of je het nou opgeeft of niet. Vlug, je belofte. Niks belofte. Ik beloof mijn leven niet wat jij wilt. Jammer. Luister goed, Niels. Ik kom hier weer uit. Het kan me niet schelen hoe, maar je mag wel goed oppassen voor mij. Als er nog wat van je overblijft, tenminste. Hé, hey, kom eens naar beneden. Er is hier iets voor jou. Ja, ja. Hij komt echt. Oh. Help, Niels. Help. Zeg jij. Jammer. Oh, je hoeft me echt niet te bedanken, hoor. Tot ziens, Smerra. Tot de volgende keer. Vaarwel, Smerra. En zo ging het maar verder. Van de ene teleurstelling in de andere. Dit is de langste jacht van mijn leven. En ik ben natuurlijk meer dan vreselijk in mijn trots gekrenkt. Wat een gek verhaal. Het is het raarste verhaal dat ik ooit gehoord heb om je dood te lachen. Geen wonder dat je me uitlacht. Ik sta ook mooi voor gek. Ben je altijd zo koppig of alleen maar als het om die Niels gaat? Nee, altijd. Een prima eigenschap vind ik. Ja. Heb je geen zin om eens een poosje met mij samen door de bossen te trekken? Volgens mij kunnen we heel veel plezier hebben. Wij met z'n tweeën, zeg dat nog eens alsjeblieft. Nee. Bedoel je daarmee dat we samen kunnen blijven? Ja. Als je daar zin in hebt. En of ik daar zin in heb. Wacht hier op me. Ik ben zo weer bij je terug. Waar ga je dan heen? Dat zeg ik niet. Je moet wel een paar rare gewoontes afleren. Nana? Dat is Smerra. Blijf nou hier. Zo gaat het wel. Ik mag dan niet de slimste vos van de wereld zijn, maar ik ben zeker wel de knapste. Oh, zo. Als je mij vraagt, klopt er hier iets niet? Pas op, de kop. Hoe ben jij het? Huh? Knijp
kriebels in mijn pootje, Niels. Ik geloof van Rempel dat ik sta te dromen. Ik zag hem ook. Was dit nou of was dit niet? Dat was Niels. Oh, nou heb je toch te vroeg gejuicht, vriend. Loop voor je leven, Niels Holgersson. Vandaag is mijn geluksdag. Vandaag gaat er niks verkeerd. Hou nou toch eens opsmeren. Wat wil je nou toch? Ik heb nog wel je leven gered. Weet je dat nog wel? Ik ga hulp halen. Niet opgeven, hoor, Niels. Ik hou je net zo lang vast tot dat mooie vosje komt en dan... Als je mij wat doet, dan zullen alle dieren van het bosje voortaan verachten. Als je indruk op mij wilt maken, moet je een betere straf bedenken. Het kan me toevallig helemaal niks schelen wat de dieren uit het bos van mij denken. Wat wil je nou eigenlijk? Hier blijf jij. Hij heeft hem gevangen en hij laat hem nou niet meer los. We moeten meteen naar hem toe. Hij staat met twee poten over hem heen. Eindelijk kan onze goede, dappere, brave Niels ook eens een keertje bang zijn. Ja, ik kan hem niet kwalijk hoor. Ik ga al. Wees jij de weg, Kruimel. We hebben geen tijd te verliezen. Schiet op! Het kan me niet schelen of je indruk wil maken op je vriendin. Vang een konijn of een ander beest. Nee, het gaat om jou. Dat is nou Niels Holgersson, waar ik je over verteld heb. Ik leg hem aan je voeten. Je mag met hem doen wat je wilt. Smeren, is dat de vos waar je het net over had? Ja, dat is ze. En jij bent haar cadeautje. Hoe haal je het in je hoofd? Wat gemeen van je zeg. Heb ik goed begrepen dat je hem al die tijd achterna gezeten hebt? Van West-Vemmenheuk tot Lapland. Je lijkt wel gek. Ja, het wat? Ik zei, je lijkt wel gek. Een volwassen vos heeft toch zeker wel wat beters te doen? Ik begrijp je niet. Zo'n kleine dreumes. Ja, hij mag dan klein zijn, maar hij is hondsbrutaal. Laat hem dadelijk vrij. Bedankt, Smeren. Wat moet je van me? Maak dat je wegkomt. Rustig nou maar. Dan ga weg. Nou, zo'n aardig mooi vosje als jij bent, moet toch niet meteen zo onvriendelijk doen? Dat doe ik wel. Ik heet Karel. En hoe heet jij, schatje? Wacht eraan te haken. Wat moet jij? Hij vecht om mij. Oh, pas toch op. Wil je me dadelijk wel eens loslaten? Oh. Als je nog eens een keer wil vechten, zoek dan maar een kleinere vos uit. Arme stakker. Zeg maar niks. Je hoeft met mij geen medelijden te hebben. Laat me maar. Het gaat jullie goed. Jou ook, Niels. Wil je dadelijk terugkomen?
Waarom dan wel? Je had me beloofd dat we voortaan samen door de bossen zouden trekken. Dan moet je dat doen ook. Dus je wilt nog steeds? Kom nou toch terug. Doe dan, schiet nou op. Ja, graag, natuurlijk, schat. Net zoals je wilt. Als ik terug moet komen, dan kom ik ook terug. Maar als je liever hebt dat ik hier blijf, dan blijf ik hier. Je zegt niks. Nou goed, dan kom ik wat dichterbij. Nou, daar ben ik dan. Maar als je me weer weg wilt hebben, 1 woord en ik ga weer heen. Blijf hier. Oh, wil je dat alsjeblieft nog eens zeggen? Het klonk als blijf hier. Hoe heet je? Tulpe. Wat een bijzondere naam. Net iets voor jou. Tulpe. Het ziet er naar uit dat we Smeren voorgoed kwijt zijn. Zal ik je eens wat zeggen, Kramel? Ik zal hem vast en zeker missen. Zo'n knokpartijtje af en toe vond ik best leuk. Zag je Maarten net kijken? Hij zag er echt zorgelijk uit. Ik heb jullie heus wel gehoord, hoor. Oh, sorry. Tot ziens, Smirre. En het allerbeste, hoor. Zullen we dan maar eens gaan? Natuurlijk, liefje, wat je ook wilt. Waarom blijf je dan nog zitten? Kom, we gaan een lekker konijntje vangen. Ja, en dat delen we. Nee, moet je horen. Als je het eerste konijntje dat we vangen nou eens aan mij geeft, dan krijg jij het tweede. En als het op is, dan zoeken we een goed hol voor ons tweetjes. En dan krijgen we kleine vosjes met rood haar. Dat komt later. Goed, schatje. Zoals je wilt. Maar het hoort er wel bij. Weet je, ik ben toch zo blij dat ik jou heb gevonden. Alleen is maar alleen ten slotte. En ik ben wel een goede jager, maar vast ook een goede vader. Nou, kom op, loop niet zo langzaam. Zeker, liefje. Moet ik nog langer zo springen? Nee, natuurlijk niet. Loop maar precies zoals je wilt. Naarmate de ganzen verder naar het zuiden vlogen, kwam Niels' geboortestreek dichterbij. Eigenlijk had hij daar heel blij om moeten zijn. Maar hij wist nog steeds niet of hij nou liever terug wilde naar huis of verder vliegen met de wilde ganzen. Hij kon maar niet beslissen. En daar werd hij heel knorrig van. Maar daarover vertel ik jullie een volgende keer.